Ja, volgens mij wel. Vraag of het 2 uur nog is, dan zeg ik dat het inderdaad zo is. Goed. Van harte welkom allemaal. Een bijzonder jaar met een bijzonder concert. Vanwege corona hebben we natuurlijk heel veel repetities gemist. Hebben we deels online gerepeteerd, wat niet meeviel. Waar we weer toch contacten met elkaar konden hebben. We hebben in groepen gerepeteerd en gelukkig sinds een paar weken ook weer helemaal samen. En we zijn ook heel blij dat we toch een concert kunnen geven, ook al is het onder wat bijzondere omstandigheden. Dus ook welkom de mensen die thuis meekijken via onze livestreaming. Fijn dat er toch publiek aanwezig kan zijn, want een concert zonder applaus, dat is ook maar heel erg kaal. Dus u mag klappen voor 2 of 3 straks als u het mooi vindt. We hebben 1 zieke helaas, daar zal ik straks nog even iets over zeggen. Maar verder is iedereen er. Ik hoop dat u gaat genieten ervan en veel plezier. We gaan 1 stuk spelen, want we hebben dit jaar een aantal stukken gespeeld. En het grappige is, het is een stuk waar iedereen een beetje solo's heeft. Er zitten een paar slagwerkinstrumentjes bij. Helaas is onze hoboïst ziek. Maar Hanna uit het jeugdorkest die gaat de partij van Mart spelen, onze hoboïst. Want dat is zonde als we die moeten missen. Veel plezier met het stukje.
dat is natuurlijk een orkestje om trots op te zijn als op zo'n jonge leeftijd al zo fijn samenspelen. En we hopen natuurlijk dat dat orkestje groeit en groeit, want we zitten nu met een man of, wat is het? Harder, je moet harder praten. Oké, voor de camera. We hebben veel doof en slechthorenden thuis. Oké, ik ga wat harder praten. Oh. Het is een super fijn orkestje, het Jong ZJO, en we zijn echt op zoek. Kinderen die een half jaar een instrument spelen, kom met ons meespelen. En dan leer je op deze manier samenspelen. Bij ons gaat het alleen maar over het samenspelen. Elkaar aangeven, elkaar inspireren om lekker muziek te maken. En je hoeft echt niet zo lang een instrument te spelen. Nu schakelen we door naar het jeugdorkest. En daar gaan we 3 werken mee spelen. Dat zal ik dadelijk toelichten. Het jeugdorkest kan, wat mij betreft, komen. Ja. Ja, het is een hele vreemde manier om op deze manier concert te geven, maar het is wel goed voor de kinderen ook om op deze manier het jaar af te sluiten met een concertje. We hebben niet alles kunnen doen wat we hadden willen doen en het was maar zeer de vraag of we een concertje konden geven. Ik had zoiets van, volgens mij als we dadelijk met nog 4, 5 repetities flink gas geven, dan kunnen we toch nog de stukken spelen die we willen spelen. Er zijn er toch 2 van afgevallen helaas. We gaan uiteraard een Haydn-symfonie spelen, dat doen we ieder jaar. Volgend jaar gaan we de 6e spelen. Dit jaar hebben we de 5e symfonie van Haydn ingestudeerd. En we hadden het er gisteren nog over. Over 100 jaar dan zijn we zo'n beetje klaar met alle symfonieën. Ja, en dan hoop ik dat het volgende jeugdorkest weer vooraan begint. Want Haydn heeft vreselijk veel symfonieën geschreven. Deze Haydn-symfonie heeft 4 deeltjes.
wees speciaal even naar onze celliste, want die zit het hele jaar al in er eentje de cellenpartij te vertolken. En dat vind ik zo vreselijk knap. Ja. Charlotte zegt het stoerste kind wat ik ken. Maar ik hoop wel dat we de komende jaren meer cello-kinderen krijgen. Want het leukste wat er is Charlotte cello spelen. In een orkest. We gaan nu een werk spelen. Van Karl Dieters von Dietersdorf. Ik ben eens een keer een beetje op zoek gegaan naar tijdgenoten van Mozart en Haydn. Het is gewoon een werk wat niet zo vaak gespeeld wordt. We hebben het niet helemaal afgekregen, het was wel de bedoeling. Het heet Die Vier Weltalter. Vreselijk mooie muziek. En een beetje ondergewaardeerd denk ik. Maar wij gaan het weer lekker spelen. 2 delen.
genot om zo die muziek te spelen. Het gaat altijd door mijn hoofd. Klassieke muziek is saai. Nou, dit is de vroegste klassieke muziek. En er is geen betere muziek en geen muziek waar je beter je energie in kwijt kan. Die moet er wegwezen. Hadden we afgesproken. Voor kinderen is dit soort muziek, klassieke muziek, Haydn en Dietersdorf en Mozart, er zit zo'n ongelooflijke energie in als je dat wil gaan spelen. Je moet het er wel uithalen natuurlijk, want anders lijkt het alleen maar een beetje een truttig melodietje. Maar we gaan nu nog even stemmen. Olivier gaat even het orkest stemmen. En dan gaan we nog zo'n grootheid spelen, Vivaldi. Eén deeltje uit een vioolconcert. We hadden eigenlijk het hele vioolconcert willen spelen, maar dat hebben we niet gehaald. Cato en Sarah, die gaan allebei dus solo spelen. En wij gaan het begeleiden. Uiteraard is het gearrangeerd voor het jeugdorkest, want in die tijd hadden ze, ja, ze hadden wel een harp, maar het is niet geschreven voor harp. En ze hadden geen klarinet, maar goed, we doen het met z'n allen gewoon. Even het orkest. Even
toch nog niet zijn, kan ik nog even reclame maken voor het Jeugdorkest. We missen volgend jaar ook een klarinet, want Nienke gaat studeren in Nijmegen. Ja, die gaat niet op en neer komen, dus we moeten nog klarinet hebben. We hebben volgend jaar maar 1 hobo, dus we moeten nog een hobo hebben. We hebben gelukkig 2 fluiten. Wat missen we nog meer? Nog een, Sponsoren. cello's. En nog een alt misschien nog. Hè. En Oké. sponsors, Carlo. Hè? Sponsors. Oh, sponsors. Nee, geld hebben we niet nodig. Ja, dat is wel waar. Oké, Cato en Sarah. Die komen zo. Sorry hoor.
was het concert. Concertje, ja, 50 minuten. Meer konden we dit jaar niet brengen, maar we hebben toch heerlijk gemusiceerd met z'n allen. En volgend jaar gaan we weer vrolijk verder. Hopelijk in een ietsje grotere bezetting. Bedankt voor het kijken. Dat heb ik in mijn leven nog niet gezegd, geloof ik. Alle 60. En voor het luisteren. Hè? Alle 60. Alle 60 mensen. Heel goed. Nou, en we hopen volgend jaar in grote samenwerking met de muziekschool ook weer een flink orkest neer te zetten. En kinderen allemaal een fijne zomervakantie. En we zien elkaar weer eind augustus, denk ik. Zoiets zal het zijn. Oké, dank jullie wel. Ik mag afsluiten, hartstikke leuk. Ik hoorde net dat er 60 kijkers waren op de wereld, dus hartstikke mooi. Naast jullie natuurlijk, dus we zijn er als bestuur hartstikke blij mee dat het zo geëindigd is dit gekke jaar. Dus Carlo heeft al volop reclame gemaakt voor de open plekken die nog in het orkest zijn, dus ik moet harder praten hoor ik. Ik hoop dat er volgend jaar meer leden zullen komen. Ik wens iedereen ook een goede vakantie. Herstel van dit zware jaar. En ik hoop jullie ook allemaal weer terug te zien. Hè? De solisten mogen nog een bloemetje in ontvangst nemen. Heb je best gedaan? Oh, moet zo, hè? Ja, ik wel best. Kijk. Ja, het is heel leuk dat iemand van de ouders ook die een Wisket is en die kon filmen en kon streamen. Dus hartstikke bedankt Colin. Het kitgedeelte vond ik het beste. Ja, oké. En voor jullie allemaal een bloemetje, een zonnebloem. Dus dat gaan we nu uitdelen. Kan het jong ZTO er ook nog bij? Ja, jongs ZTO zeker. Uiteraard. Ja, uiteraard. Komt er maar bij. Iedereen ontzettend bedankt. Allemaal een bloemetje. Oh, kijk. Bloemetje. Bloem. Nou, eerst jij. Kom jullie hals. Bloempjes geven, hè? Ik begin vooraan. Ja, ja. Ook hier. Zijn we er? Dat is een mooi zicht te doen natuurlijk. Iedereen wel thuis. Dankjewel.